Ik zal me eerst voorstellen. Ik ben een van de kunstenaars die exposeren in het museum. En mijn naam is Glenn Priester. Maar ik ben geen priester. Ik heet alleen maar zo. Ja? En ik ga eerst jullie meenemen naar een plekje daar in de hoek. Dan zal ik daar iets van vertellen. Het is niet lang, duurt niet lang. Maar in ieder geval wat ik je vraag is je ogen gebruiken. En dat is best wel lastig. Maar ik zal je uitleggen hoe je je ogen kan gebruiken. Ja? Ik ga je iets vertellen over dat daar. Waar die mevrouw het daar op zit te vertellen. Heel kort. Een beetje over het paard. En hier deze kunstenaar die hier bezig is met dit gereedschap. En deze enge dingen. En waar het om gaat is, je hoeft het niet eng of mooi of lelijk te vinden. Het gaat er alleen om. Ik ga je dus straks meenemen naar het lokaal waar we dingen gaan maken. Dat je dus hetzelfde gaat doen als een kunstenaar. Want jullie zijn eigenlijk ook allemaal kunstenaars. Je bent geboren en je wist nog helemaal van niks. Dan moet je toch zelf uitvinden dat als je heel hard tegen de tafel oploopt, dat het dan oud is. Nou, hetzelfde doen die kunstenaars ook. Die gaan ook dingetjes uitvinden, dingetjes bij elkaar doen. En zo worden ook nieuwe dingen uitgevonden. Begrijpen jullie dat? Ja. Ja? Want anders dan gebeurt ook niks. Als je natuurlijk, als voorbeeld de knopen. We hebben knopen uitgevonden. En toen is een van de slimme meneer geweest. Die zegt, dat is wel lastig hier met die knoopjes. En die is een beetje gaan denken. Die heeft wat spulletjes bij elkaar gepakt. En toen heeft hij dit uitgevonden. Dat is best wel handig, toch? Daar zien jullie nu allemaal lapjes stof. En als je kijkt, dan zie je dat geen lapje hetzelfde is. En waarom gaan ze dat nou zo bewerken? Want je kunt net zo goed een lapje stof zo laten. Omdat het mooi is. Ja, en dat mag toch wel? Het hoeft niet allemaal zo nuttig te zijn, maar omdat het mooi is. En later zijn er andere betekenissen, dan laat je zien dat je, hoe zal ik zeggen, op welke streek je komt en dergelijke. Hier, een paard. Kijk nou eens een paard. Dan zie je dat in feite wordt alles wat... Het is nuttig, want dit heb je allemaal nodig, anders loopt een paard weg. Dan zeg je, dan of ga vooruit. Je gaat dan trekken en dan doet hij niks, want dan heb je stukjes leer in je hand en het paard gaat gewoon zijn gang. Dat is nuttig, maar je ziet toch dat het allemaal wordt versierd. Ook omdat het mooi is. Ook om misschien te laten zien van, dat is mijn paard, dat is mijn koets. Of van die boerderij. Wie vindt naar school gaan niet leuk? Zeg eerlijk, niet? Jij vindt school gaan niet leuk? Ja, ik kan me voorstellen, dat mag. Het is gewoon dat je moeilijk moet werken. Moet werken? Nee. Wat vind je dan wel leuk? Dieren? Ja, dieren. Dieren, ja. Dan ga je dan je best doen en dan ga je misschien later iets zoeken waar je met dieren kan gaan werken. Ja? Maar houd dat een beetje in zicht en niet, ga dan toch maar naar school. Want dan leer je toch een beetje rekenen en taal, want je kan geen dierentaal leren. Wel een beetje hoe dieren, hoe een poesje en een hondje en zo blaffen, maar echte taal niet. Maar je moet ergens toch wel, als een dier ziek is, moet je toch opschrijven. Van dat hij medicijnen nodig heeft en dat moeten ze toch kunnen lezen. Zo naar het lokaal gaat, zijn er nog vragen hierover? Nee? Dan gaan we even naar dat lokaal wat gaat gebeuren. Kom maar. Dan zitten hier allemaal spulletjes. Dan kan je dus je eigen molentje verder maken, versieren. Dan zeg je, ja, een nutteloos molentje. Wat heb je al? Maar er komen heel veel dingen al samen. Ten eerste, wat heb je met een molen te maken? De wind. Ja? En dus ook uitgedacht dat dit inderdaad de wind pakt. Nu tegenwoordig maken ze dan die hele grote molens. En er komt dan weer elektriciteit uit. Ja? Dus zo zijn er zat van die mogelijkheden. Dus met een simpel stukje speelgoed kan je toch leuke dingen doen. Dat is één dingetje. Dan heb ik hier een doosje. Ja, dan gaat hij open. Maar hier zijn allemaal stickertjes en toestanden. Maar dan kan je dus hierin je eigen voorstelling, je eigen dingetje maken. Dat het jouw doosje wordt. Klap je dicht en dan zijn er bandjes. En dan kan je hem ergens aan gebruiken. Kijk, ik zag iemand met een beer lopen. Als jij nou iets maakt voor je beer, met een naam erin of zo, en een lintje, dan kun je dat zeggen, dat is mijn beer. En die heet zo. Dan kun je hem nooit kwijtraken. Weet iedereen van dat het jouw beer is. Oh, dat is dat figuurtje. Pokémon, ja.